een soort mix is van heel veel verschillende voorstellingen van makers die eigenlijk allemaal uit de dans komen. Dat wil zeggen, het zijn allemaal ofwel dansers ofwel choreografen die werk maken dat eigenlijk heel verschillend oogt. Dansen echt, anderen maken werk dat veel conceptueler is, dat veel meer aanleunt bij theater of bij plastische kunst. En het idee is echt van een palet te geven van waar jonge makers eigenlijk vandaag de dag mee bezig zijn. Makers die eigenlijk allemaal dezelfde achtergrond hebben, in de zin van ze zijn vertrokken vanuit een passie of een fascinatie voor dans, maar die daar eigenlijk elk hun eigen ding mee gaan doen. Ik was heel verrast als ik die voorstelling van Aitana zag. Vooral eigenlijk door de manier waarop zij op scène staat en de soort durf en zekerheid waarmee ze aan de slag gaat. En het is echt ontroerend om te zien hoe ze volledig gaat voor wat ze doet en eigenlijk zich niet aantrekt van de reacties die ze krijgt vanuit het publiek. Lisbeth Grué wordt op het podium begeleid door twee live muzikanten. Eén gitarist, Maarten van Kouwenberg, en één drummer, Dave Schooyen. Zij omringen haar eigenlijk met een soort geluidsmuur waar zij precies in gevangen zit. Claudia Diaz is al voor de tweede keer te gast op Bouche B. Ze maakt een voorstelling die eerder opgevat is als een theatervoorstelling. Op scène zien we twee mensen en 154 kartonnen dozen en twee micro's.